de bel heeft geklonken voor Aart van de Kamp junior uit Ermelo, lid van het Goudspan. Met zijn groeps Marjolein Jansen en Wilco van Veluwe. Prins, Loes, Max en Banje. Kort na Gijs staan voor de wagen. En Aart van de Kamp was afgelopen jaar in de finale op deze Matador. Sirene blauwe zwaailicht, dus dat betekent dat Aart iets te fanatiek tegen een los element aangezeten heeft. En dat kost 5 strafseconden en dat zijn dure. Daar moet er heel wat tijd ingereden worden. Maar het tempo zit er goed in. En het is de eerste ronde, dus er kan gewoon alles gebeuren. +5, 106.